privacy lekker gaat worden. En wij brengen elke dag een lek. Nice. Ja, dus heb je er zelf ook, draag ze aan. Met eigenlijk gewoon één doel om het gewoon te laten zien. Dat het gewoon fundamenteel niet goed gaat. En dat wij hier heel lang al mee roepen. En dat het elke keer om privacygevoelige gegevens gaat. Met als toefje op de zalm, waarschijnlijk midden oktober als het me lukt, een aanval op de bewaarplicht verkeersgegevens, waarmee ik ga aantonen dat al het bewijs wat ze hebben vergaard zinloos is. Dus hopelijk leidend tot het einde van de bewaarplicht verkeersgegevens, of in ieder geval voor zijn inperking daarvan. Het lijkt wel alsof wij als land een beetje aan het wakker worden zijn. En dat is niet helemaal, denk ik, toevallig. We hebben sinds 2009 op HAR opeens gezien dat de een naar de andere hackerspace uit de grond is gestampt. Natuurlijk is die in Arnhem het allermooiste. Daar volledig objectief. Nee, maar het is gewoon echt cool dat ik bedoel, ik hoorde net, dus dat wisten we nog niet eens, dat Wageningen er één gaat krijgen. Maar we hebben ze in Den Haag, Amersfoort. Dit is trouwens heel link wat ik nu doe, besef ik opeens. We hebben... ja, niet schiet... Enschede. Ja, precies. Enschede. Utrecht, Almere. Heerlen. Het is gewoon een ding aan het worden. En er is gewoon echt een community van... ja, denk ik gewoon betrokken techneuten die A, gewoon van technologie houden. En B, bereid zijn om aan de bel te trekken en te zeggen tot hier en niet verder. Wat van de week wel ongelooflijk cool was bij de algemene beschouwingen, was opeens dat er een aantal Kamerleden kwamen die ook hun excuus kwamen aanbieden. Want die hadden ooit opgeroepen tot mijn vervolging als journalist, waaronder bijvoorbeeld Arie Slob. En die nu opeens snappen dat het blootleggen van een lek iets gezonds is, iets goeds is. En eindelijk lijkt er dus nu een verandering te gaan optreden in dit land. En daar zijn wij als gemeenschap gewoon een hele belangrijke speler in. Een van de leukste vragen die je tegenwoordig heel vaak van andere media krijgt. Ken jij een hacker? Dat vroegt er eentje. En dan bedoel ik ook een echte. Volgende week gaat Nieuwsuur aandacht besteden aan van alles wat er gaat gebeuren. Of wat er aan het gebeuren is in de gemeenschap. Alles wat er misgaat bij DigiNota, bij andere dingen. Daar zou ik laten zien dat DigiD eigenlijk niet zo heel erg lang meer kan overleven in de huidige vorm. Omdat ik daar een lek nu in heb wat, ja, ik denk einde oefening is. En misschien gaan we nu eindelijk eens een keer serieus nadenken over de zaken. Een van de dingen die mij echt heeft geraakt in dat hele DigiNota verhaal is, op het moment dat je langs de firewall was, was het ook echt een serieuze puinhoop. Was het ook echt einde oefening. Opeens lag alles echt open, kon je certificaten aanmaken en alles wat ondenkbaar was, was opeens gewoon harde realiteit. Dat werd door sommigen cool gevonden en dan wijs ik er toch stevast op dat als het gevolg van zo'n hack er mensenlevens op het spel staan. Mensenlevens in Iran. En vervolgens kom ik met die lijst van GovCert, die later incompleet bleek te zijn, waar 14 keer de veiligheid van de staat in het geding is geweest. Wij zijn bezig met dingen die niet meer onschuldig zijn. En in dit land gebeuren dus nu echt dingen die gewoon een gemeenschap als ons nodig hebben om daar wat mee te doen. En daarom is het zo ongelooflijk gaaf dat er weer een hackerspace bij is. Ik bedoel, ze gaan gewoon sneller dan Seeds to Meet. Dat alleen al is heel erg goed. Maar er zijn eigenlijk straks weinig plekken meer in Nederland waar geen hackerspace is. En ik durf wel te zeggen dat als het in dit tempo doorgaat, dat we over een jaar of 5 of 10 een meer levendige gemeenschap hebben dan CCC. Het lijkt me heel erg gezond dat we die concurrentie aangaan. Niet omdat ik iets tegen CCC heb, integendeel. Maar omdat ik opeens om me heen zie gebeuren waar we eigenlijk al zo lang op hopen, is dat deze community gewoon goed tot leven komt. En die is tot leven. Tot slot wou ik nog even één ding zeggen om jullie allemaal te bedanken. Sinds dat in juni mijn strafzaak is gaan spelen, hebben echt heel veel mensen van jullie op allerlei manieren me geholpen. En ik kan je zeggen dat die hele periode is wel een van de donkerste uit mijn hele carrière geweest. Ook gewoon om persoonlijke redenen. Maar ook gewoon de dreiging van toch een vervolging en al het gezeur eromheen. En
En het was echt fantastisch om niet alleen de geldinzamelingsactie te hebben, maar ook gewoon echt de, nou echt tientallen mailtjes met gewoon een hart onder de riem, een telefoontje en dat soort dingen. Ja, dat was echt fantastisch. Dus voor jullie allemaal daar ook persoonlijk gewoon ongelooflijk voor bedankt. En let's go and hack and have some fun.